Beste kijkers, welkom weer een aflevering van Anouar. Ik ga je in begrijpelijke stappen hoe je zelf een voorinstelbare radiatorkraan installeert. Het is allemaal niet zo moeilijk als je maar weet hoe. Hier hebben we de oude radiatorkraan, die gaan we zo meteen demonteren. Maar voordat je dat natuurlijk doet, moet je eerst de stekker van de ketel eruit trekken. En je moet goed aftappen, eventueel de radiator ook heel goed aftappen. En het mooiste zou zijn als je ook nog eens een keer een waterzuiger bij hebt. Dat maakt je leven een stuk makkelijker. Heb je dat niet, dan moet je genoeg doekjes hebben. En zorg dat je een beetje stevige vuilniszakken hebt waar je water in kan opvangen. Want zo gaat het ook wel. Duurt wat langer, maar het werkt wel. En ik kan begrijpen dat niet iedereen zo'n waterzuiger heeft. Dan ga ik eerst de radiator beschermen, want de kans is aanwezig dat ik uitschiet met mijn sleutels. En dan kan je hem gelijk beschadigen. De radiator is goed afgetapt, maar voor de zekerheid hou ik wel mijn waterzuiger bij. Je weet maar nooit. Zo. Dan ga ik deze openmaken. Zo. Kijk, er komt toch een beetje water uit, zoals het zo te zien. Het kan lastig zijn om deze aansluiting eruit te krijgen, maar ik heb daar een trucje ervoor. Alle radiatoren kun je een klein beetje schuiven. Ik schuif hem gewoon een beetje die kant op. Dus je creëert zo meer speling. En dan kan ik dus deze die kant op halen. En dan gaat hij eraf. Zo makkelijk gaat dat. Zo. Dan gaan we die even losmaken. Nou, wat gaan we doen? We gaan dus controleren of de ringen niet beschadigd zijn. Dit is het staartstukje. En ik zie dat hij er goed eruit ziet. Geen beschadigingen. Deze ook. Ziet er goed uit. Nou, die ziet er goed uit. Nou, wat gaan we doen? We gaan deze ring eruit halen. En dat kun je op twee manieren doen. Je kan het met de waterpomptank doen. Maar je kan hem ook op een hele speciale manier eruit halen. En het voordeel daarvan is dat je dan het ring weer kan hergebruiken. Doe je het met een waterpomptank, dan beschadig je het knelring. En dan kun je hem niet meer hergebruiken. Ik ga je laten zien hoe je dat heel simpel los kunt maken. Zodat je de ring weer kan hergebruiken. Pak een moersleutel of iets van staal wat heel hard is. Dus zet je eerst hierop. En dan zet je je knelring zo op de moersleutel en dan ga je slaan en draaien. Slaan en draaien en zo gaat het ring open. Kijk, op deze wijze. En je slaat precies in het midden. Je hoeft helemaal niet zo hard te slaan. En dan slaan en draaien. Als je het goed doet, beschadig je het knelring niet en indien gewenst kun je hem hergebruiken. Zo simpel gaat dat. Dan gaan we die eerst hier erop zetten. Dan plaats ik de nieuwe knelring, dat is met een stootrandje. Die gaat zo op het buis en hierdoor verlies ik dus 3 mm of ik word dus 3 mm langer. En daarom denk ik dus dat ik hem af moet snijden. Dan plaats ik eerst de kraan erop, dan zet ik de radiator hoe die was, zo, en ik kijk of die hier goed zit. En dan zie ik dus dat ik een halve centimeter moet afsnijden. Zie je dat? En het is belangrijk dat het precies goed is. Er mag een millimeter in schelen, maar niet veel. Het moet echt gewoon perfect passen. Oké, we gaan een halve centimeter eraf snijden. Dan gaan we nu ombramen. Dan kan deze erop. Dan kan het ringetje met het stootrand erop. Niet vergeten, anders houdt je radiator het niet droog. Oké, de kraan kan erop. En voordat je hem hier erop zet, zou ik eerst het knelmoer aandraaien. Zo weet je dus dat hij goed erop zit. Want als je dat eerst hierop zet en hij zit er een klein beetje scheef op, dan kan het lastig zijn om hem erop te krijgen. En dan kun je dus je schroefdraad beschadigen. En dat is het laatste wat we willen. Dan doe ik nu eerst mijn radiator iets naar achteren. En dan moet ik even een klein beetje kracht zetten natuurlijk. Een beetje schuin houden. En dan zie je dus dat hij nu goed erop past. En dan draai ik eerst deze aan. Hop. Prima. En dan zet ik nu mijn radiator terug. Kijk. Zo simpel is dat. Hop, dan kan deze erop. Hop. Nou. En dan zie ik dus dat mijn buis goed strak ertussen zit. Daar zit weinig speling en dat is perfect. En dan kun je ervoor kiezen om de kraan
naar voren te laten richten. Er komt een Tado-knop op, dat gaat uitsteken. Dus de kans is groot wanneer je er langs loopt, dat je hem eraf stoot met je knie. Dus dat willen we niet. We gaan hem gewoon die kant zetten. En we hebben hier gewoon de ruimte, dus dat gaat helemaal goed komen. Oké, nou dan gaan we deze aandraaien. Nou, dan gaan we ervoor zorgen dus dat de kraan haaks, of in elk geval recht die kant op gaat. Zo, dan kijk ik eventjes of die recht is. Ja hoor, hij is recht. En dan zet ik hem vast. Zo, dan draai ik nu deze vast. En als je deze aandraait, adviseer ik je altijd om een extra tang te gebruiken om tegendruk te geven. Dus dat je hem niet scheef erop draait, want hij kan meedraaien. En dat willen we niet, we willen gewoon dat hij recht blijft. Dus doen we zo. Nou, die is vast. Dan gaan we deze aandraaien. Zo. Dan hebben we nog deze knelring. Zo. Let wel op als je de knelring aandraait dat je hem niet te vast zet, want je kan hem kapot maken. Hoe weet je of hij goed vast zit? Draai hem eerst met de hand aan zodat hij goed stevig erop zit. En daarna draai je hem 3/4 en dat is eigenlijk meer dan genoeg. Dan ga ik nu de kraan instellen. Wil je weten hoe je precies waterzijdig inregelt en hoe het werkt? Check dan deze video hierboven. Daar laat ik je uitgebreid zien hoe dat werkt. 1,20 meter. 50 hoog, dan heeft u nu de debit berekend en de debit is 6,6. En dan gaan we de kraan op 6,6 zetten. Trouwens, in dat video leg ik je ook uit hoe je kan zien welke type radiator je hebt. Even kijken, dit is 5, 6, nou en dit is ongeveer 6,6. Prima zo. Dan kan de dato-knop erop. Zo, en dan staat er top, op. Met de hand is meer dan genoeg. Je zou hem nog eventueel met de waterpoptang kunnen aandraaien. Kan het zegeltje eruit. En dan kunnen we hem erop zetten. Hop, klaar. Zo simpel is dat. Ik hoop dat je deze video leuk vond. Vind je hem leuk? Geef een dikke duim omhoog. En ben je nog geen abonnee? Abonneer op mijn kanaal. Dan blijf je op de hoogte. Voor nu, bedankt voor het kijken. En tot de volgende keer. Bye!